Goedenavond, het is zondag 23 juni. U kijkt naar Omroep Zeeland. We beginnen met een kort overzicht van het Zeeuwse nieuws in de provincie van vandaag. Bij een steekpartij op een camping in Vrouwenpolder zijn zaterdagavond een man van 69 en een vrouw van 53 uit Duitsland zwaar gewond geraakt. Volgens de politie zou het gaan om een conflict in de relationele sfeer. Meerdere hulpdiensten werden opgeroepen om naar de camping aan de Vroondijk te komen. Hier troffen zij bij een caravan 2 zwaar gewonde mensen met steekwonden aan. Beide zijn met spoed naar het ziekenhuis gebracht. Al fietsend konden mensen vandaag Grenspark Groot-Saaftingen verkennen, als een soort open dag. Het gebied, dat onder andere het land van Saaftingen en de voormalige Wiegepolder omvat, is nog volop in ontwikkeling. Neem bijvoorbeeld de Panoramaheuvel. Deze heuvel is eigenlijk de basis voor een radartoren die er nog op gaat komen. Die radartoren moet het scheepvaartverkeer op de Schelde in goede banen gaan leiden. En daar rond komt eigenlijk een publieke functie. Dus daar komt een groot panoramaterras. Daar kan je van op 50 meter eigenlijk de getijdennatuur die zich hier ontwikkelt ervaren. Ook een expositieruimte, een horecazaak. Dus dat wordt een hele bijzondere plek. Ook het bezoekerscentrum bij het land van Saaftingen krijgt een opfrisbeurt. Zowel de parkeerplaats als het centrum worden vernieuwd. En zo zijn er nog meer grote projecten. Het is een gebied dat nog volop aan het veranderen is. Er zijn heel wat ontwikkelingen, zowel om ecologisch, economisch als sociaal het gebied te versterken. Het is de bedoeling dat de projecten in de loop van 2026 een heel eind af zijn. Ik noem het echt Disneyland of de Efteling voor volwassenen op gebied van muziek. Tomorrowland gaat zoveel verder dan alle andere muziekfestivals. Tomorrowland is het grootste dancefestival ter wereld. Het wordt gehouden in België. Chefkok Thijs Meliefste uit Wolfersdijk gaat er samen met 3 collega's een restaurant runnen. Een groot restaurant. We doen wel 1000 gasten per dag ongeveer, maal 6. Dat is echt veel. Het is gigantisch. Het zijn 7 shifts van 130 couverts per shift. Plus nog wat onvoorziene gasten, maakt zeg maar 1000. Het menu moet bedacht worden en in het thema van het festival passen. Schetsen, tekenen, denken, opnieuw proberen. Ja, dat houdt me wel bezig nu. Het festival staat ook voor de deur, dus we hebben nog wel wat werk aan de winkel. Het eerste weekend van Tomorrowland is half juli. Het is de bedoeling dat Meliefste dit voor meerdere jaren en meerdere landen gaat doen. Daarom legt hij de lat hoog. Heel veel mensen die hebben dit misschien nog nooit meegemaakt. Op deze manier het eten gaan niet, het festival niet. Wij creëren op onze manier ook een herinnering. En daar moeten wij wel klaar voor staan. Doorzetten, gewoon harde trappen, tot je helemaal kapot bent. Dat deden 20 kinderen in Oostburg vandaag. Voor deelnemers tussen de 7 en 12 jaar werd voor de eerste keer een triathlon georganiseerd. En dat betekent... Zwemmen, hardlopen, fietsen. 3, 2, 1, go! Doel was om meer kinderen aan het bewegen te krijgen. Gaat dat goed komen vandaag, denk je? Ja, denk het wel. Zolang ik geen lekke band krijg. Denk je dat je gaat winnen? Nee. Zonder lekke band kwam iedereen over de finish. De 10-jarige Jamie heeft in zijn leeftijdscategorie gewonnen. Dit is het begin van een grote carrière. Ja. Ik zag je net lopen. Dat gaat niet zo makkelijk meer volgens mij. Nee, ik zakte bijna door mijn benen. Ik ben helemaal kapot. Want dat was de eerste keer triathlon. Het is gewoon wennen als je alles een keer achter elkaar moet doen. Want dat ben je niet gewend. Je wilde derde worden. Is dat gelukt? Nee, 5 dus. Dat is ook goed, toch? Ja, maar niet goed genoeg. Wat voel je nu allemaal? Moe. Nog meer? Nee, niet echt. Nou, hardlopen ging niet zo goed. En zwemmen ook niet, want Chris was veel te snel. Ja, de concurrentie was te sterk. Ja. En wat vond je het allerleukste vandaag? Dat ik gewonnen heb. De organisatie hoopt volgend jaar weer een triathlon te organiseren voor nog meer kinderen. Op het speciale beachsoccerveld in Terneuzen is de landelijke eredivisie van start gegaan. Beachsoccer Zeeland is daarin met zowel een mannen- als een vrouwenteam actief, maar tegenstanders zijn er amper. De bedoeling was om dit jaar een grensoverschrijdende Benelink te spelen, maar dat ging door oneenigheid bij de Belgische clubs op het laatste moment niet door.
Heel erg jammer, want we hadden graag meer teams in de competitie gewild en ook kwaliteit. We hadden echt wel een wat sterkere competitie gehad in dat geval. En sowieso natuurlijk een grotere competitie waar je ook tegen onbekende of andere teams kon spelen. Het gaat niet goed met het beachsoccer in Nederland, want het aantal teams is de laatste jaren hard teruggelopen. Maar in Terneuzen gaat het juist wel goed. Vergeleken met de andere clubs denk ik niet dat de andere clubs zoveel jeugdleden, zoveel spelers hebben. En ja, het is alleen maar aan het groeien, BSZ. Leuk om te zien eigenlijk. Dus conclusie, beachsoccer Zeeland staat vol in bloei, maar voor de eredivisie zijn het moeilijke tijden? Ja, zeker. Dat is wel een goede conclusie, ja. De mannen van beachsoccer Zeeland wonnen dit weekend 1 van hun 2 wedstrijden. De vrouwen wonnen beide duels. Eindelijk ligt er een hoogdrukgebied in de buurt van Zeeland die de komende dagen iets ten noorden van Nederland komt te liggen en voor mooi zomerweer zal zorgen de komende dagen. En ook vandaag hadden we flinke zonnige perioden en lange tijd een blauwe lucht. En doordat er niet al te veel wind was, konden de temperaturen oplopen naar 21 tot 23 graden. En dus was een bezoekje aan het strand nog helemaal niet zo'n gek idee. Vanavond en vannacht zijn er opklaringen, soms ook wat meer bewolking en lokaal vannacht wat nevel of mist bij minima rond 14 graden. En morgen krijgen we flink wat zonneschijn met temperaturen tussen 21 en 24 graden. En het blijft ook warm de komende dagen tot en met donderdag. En we hebben daarbij een matige wind uit het oosten tot noordoosten en zomerse temperaturen van 26 tot 28 graden. En meer informatie over het weer in onze provincie vindt u op onze site en op onze app. En daar natuurlijk ook andere nieuwsverhalen uit Zeeland. Nog een hele fijne zondagavond en heel graag tot morgen.